Goedemiddag. Welkom bij de laatste dag van het IFK Scootsie de Iepen Friese kampioenschappen. Op een ei ben we uit in de Lemsterbaai. Mijn naam is Koos Wieling en jonge mij zit Elke Dijkstra. Tegere zullen wij beziekje om deze uitzetter, deze finale. Een mooi verhaal te aan. Elke van de morgen dat wij in de Lemmer aankwamen. Toen zeiden ze al, nou, het maar eerst met 2 oren wijzen. Want doe die er absoluut helemaal geen wien om te worden. En we hebben wien gekregen. Wat een mooi cadeautje. Ja, dit zou heel spietig wezen. Het zou het net teruggaan, want de A, of de Lietse A, de B en de C binnen van de morgen aanlasken. En op klokslag haast 14 uur al houden Eolus direct mee begon de wind te waaien. En wat noordwestelijke richting. De verwachting is dat hij nog wat westelijker worden zal. Maar er kan, zoals het nou lijkt, gewoon starten worden. En het 10 minuten zijn is ik al west. Dus wij zitten al in de startprocedure. En dat is mooi voor het zielen, maar dat is ook met name mooi voor de street bovenin en de street onderin. Want de kampioen, nou er zijn wel een stuk of 6 kandidaten die het kampioen 2000 willen kennen van de IFK's. Ja, dan mag ik 3 man uit. Nou, en die 3 die het onder ons staan, als ze het goed doen, ja, dan komen er 3 oren voor in de beneming of een aantal oren. Dus het is aan alle kanten, zowel bovenin als onderin, geweldig spannend. We kennen het klassement wel even snel vanzelf, dan weten we alle wat we door ha. Marijn Alstoren, maar de Emanuel 16,8. Dat is de winnaar van Juster. Arend Wisse de Boer, ja die zit er maar krijg achter. Santje Kommenjogen, liekevolle punten als Jaap Hofstee. Maar het Zwarte Wief. Santje Kommenjogen, 9 punten. Dan Gela Tadema, ja je zegt Tony Brundel 20. Nog kans hebben we Jeroen de Vos nog. Ja en dan zit er een Gotchi. Nou laten we het erop houden dat de kampioen uit de eerste size komt. Ik weet het, er moet versield worden, het kan maar al gaan. Maar die eerste size, dit zullen we benamelijk op inzetten. En dan zien we even naar de tweede kaart. En daar zien we dat het onderin geweldig spannend is. De promovendus van Vlinier, Wietse Heerschop, die staat onderaan met 42 punten. Hij begon wel heel goed met een 4e plek, maar daarna ja, zit het toch net mooi. Florian Zwart met 40 punten en Walter de Vries en Klaas Couperus met 39 en 37. Nou zit ten nevens mij een liedfout zien, want nevens mij gaan ze beide liekevolle Klaas Couperus en Walter de Vries. Nou dat is dan spietig, maar dat hindert verder niet. Ik vertel het jou. En als er net zield worden zoeken, dan Jilde, als je liek eindigt, dan worden de zoeken naar de resultaten. Dus als je een eentje gaat, door had net een eentje, nou dan komt die bovenaan te staan. Dus just nog... Ondertussen zitten we al aan binnen de 5 minuten, Scott. En nou, dit has 4 minuten. Ja, even de correcte stand wie dat Klaas Couperus nog wat onder Walter de Vries zit. En die hebben wel een ex-equo. Maar Walter de Vries had een betere resultaat in een van de wedstrijden dan Klaas Couperus. Ja. Dus dat is even een correctie. Maar ze beide hadden zo'n 30 punten. Maar beide hadden zo'n 30 punten. Hast u al een idee, Ilke, wat voor baan het wij zien? Ja, dat heb ik. Maar is het een opperdelbaan? Het is een oerbaan als oors. Okay. En wij gaan er even... Want wij weten zuur wat verriefelen dat het allemaal wat trein beginnen zo. Maar het is natuurlijk de normale tijd. Maar we gaan nu een beetje insteld dat we het letter weer zo. En de baan... De A-baan? Nee, het is geen A-baan. Dit is de A-klasse. Oh, de A-klasse, ja. De baantekens die hingen boppen in. Die Japaner ook al hingen, jongen. Ja. En dit is een trijenhoek, Olympisch ziet dat. En dat betekent dat dat de treien boeien in lezen. Eerst naar de boppenwien, dan een hele wiense boei en dan een geiboei. En dan na in je rondje wordt er in 1 keer, dan wordt de hele wiense boei oorslaan. En dan wordt er verder wien naar boeien treien. En dat wordt zo vaak als mogelijk herhaald dat dat er tijd is. Dus dan weer de grote baan en dan de kwartebaan. Ja, dan weer een kwartebaan. Dat is dus in 1 keer een heel wiense rak en in 1 keer een verder wiense rak. Dat wordt het zelf mooi maken. 2 keer kampioen in de IFK's. Ja, dan dat is wel spannend natuurlijk. Wie het echt spannend bij die doet. Dus toch kampioen was in 2002, 2003. Ja, de eerste keer wie heel erg. En toen zeiden we tegen elkaar gewoon zielen. Het krijgt er zo eens, maar ja, je dat al naar elkaar uitspreken. dan ben je al zenuwachtig. Maar hier, het is natuurlijk, dit is heel erg
oors ziel nice voor deze man. Want ja, je bent een stickers 5 die de titel gaan kennen. Dus ja, je kan net op in je zielen. Nee. Het is dus... Dat maakt het wel mooier. Dat maakt het prachtig. En daarom ben ik echt sablie dat er een lietsbietje winst zit. En dus het is zullen er gewoon alles of niks zielen. Heel scherp bij de start. En dat... En hier zorgen we de klassementsleider. Dat is net Wietse Heerskop hier, het witte scootje. Maar de KL, Marijn Alshoorn. En die stiert maar een tiende puntje. Nou, een tiende punt voor op Arend Wisse en het Jaap Hofstee. En ik deze man hebben net zo volle te verliezen. We hebben er wel vaak al wat dichterbij zitten. Maar om nou de intentie dat ze echt gelijk maar even kampioen zouden worden. Dat denk ik niet dat ze dat hier doen. Dus een vrij blanco het kampioenschap in. Remy maar, zo heet de man voorop. De Fok wordt killed. Hij flappert hij dat, killen. En dat betekent nog geen gangmaatje. Maar ze zijn redelijk betiet. Het is al op het minuut zijn en denk je er nog in. Die beziek het ertussen te kroepen. Mooi dat. En dat is Tom Brundel. Hij krijgt hier romte. Nee, die gaat al. Tom Brundel gaat nou al boven de tonnendel. Die maakt al oerstag gaan. Die maakt het hier alle valse start. Dus we moeten nooit te betiet van tevoren zeggen. Maar het lijkt erop dat Tom Brundel hier zijn kampioenstitel of aspiraties wil voor je te kennen. Ja. Toch 6 keer de beste in de IFK's. De meeste kampioenschappen. En zo zal het een verhaal wezen van afvallers Joet. En is Marijn Alshoorn dan op tijd. En die had nog wel even wat les van Tom Brundel. Die zit nog maar die tuur en die schuiven we nou om de startkot erin te draaien. Ja. Wils het 5 seconden is voor het startskot. En dan zo daar weer het startskot. En nou is Jen hoe ze voort binnen. Tom Brundel hier misschien wel rekenen op een algehele valse start. Dat hier voor hem mooi was. En daar hing het gelijk de protestslagen erin. Die is Tjen Tom Brundel. Maar als die op Nijs start en dan... En daar het fluitje van de schietersrechter. Even een oorzichtje. Hier helemaal bij de bopperste tonnen. De KL. De klassementsleider. Is dit de slag? En waar zitten de oren? De vlag kent er gelijk wel weer uit, denk ik, want de straf is uitdeeld. En dan zie ik die al je bewegingen daarvoor op het schip. Maar ik hier weer rustig zitten gong. Ik zeg alleen gelijk even drinken uit de start waaien. Dan denk ik, jongen, daar ga je een jaloeren van tevoren tijd voor gaan. Maar je mag er zelf wel bij zitten bij die start. Ja, als je de mensen in de bopperaan zielen en je wil een kampioen worden, je kan je woord neerlezen laten. Het is mooi verdeeld. En ja, zeggen we daar. Gele Tadema, die zit helemaal onderin. Ik een titelkandidaat. Sikke Heerskop is daar ik mooi voor het, maar die had het juist eraf verspelen. Maar die zal graag wel een dag winst hebben. En helemaal onderin daar zit onder Gele Tadema zit er nog in. En wij zoeken graag even weten waar het zwarte wief is. Dat zit daar. Oh nee, dat is de jonge Jasper. En de Utentus. Ja, die is vol. Dat is meer die street voor een plakje om in de aas te blijven. En hier het zwarte wief. Net zo mooi uit de startblokken waaien. En het waait wat, maar het waait nog steeds net het. Sjurreton en Wiemoen, die staan er gewoon stil achter. En dat komt ik een beetje omdat Van der Molen de Wien uit het eerste waai kwam. En daar in die stand staan ze nog, maar er is te meer wien om die moen in de goede richting te draaien. Dat jouwt wat onder de kracht. Ja, wat het wien belangrijk ziet dat het kampioenschap net maar 1 keer te Huddewien. Een wikkeling op die zal maar behielpen. En daarna weer het Skrabien, daarna weer het Waas die toch hebben een mooie dag aan, hè? Ja, Waas die op en die prachtig ziel. Op Sleert, weer dat Slettemer maar. Sleert en Igne Bregen die weer een beetje mooie redelijke winst doen. Maar Jaap Hofstee met gelijk hier al achter alle Skippendel. En daar is Arend Wisse de Boer. Wat kan die? Die liet het ik mooi uit de start waar te komen hier. Ken die voor Gele Tadema. En hier is het in de moen al in de goede richting.
Oei, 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 oei. Ze kniepen al mooi het vakje. Ken hij je voor Gele Tadema? Dit is heel belangrijk om... Nou, al goed. Nee, hij gaat terug de wien ligt het. Maar is hij dan op die terug de wien? Daar ben ik benijd nou, want Gele Tadema met een beetje van zijn koers aan keer. Ja, die gaat zelfs oerstag. En is daar dan een protestsituatie? Dat is natuurlijk behoorlijk inzoomd, dus wij kennen dat net zien. Maar je wilt al wat praten, ja. Ja. En nee, dat is een onbeslist. Geen overtreding constateerd. Poeh, dat zal wel een hele geruststelling wezen voor. Nee, dat had net met dit skip te maken. Dat wie tussen Gele Tadema en Arend Wisse de Boer. Maar ik hoor jongen aan deze man, dus Jos Spijkerman, de man in het rubberboordje, die de vlaggen hanteert. En dit weer de green-wit-blokte vlaggen, hè? Ja, de green-wit-blokte vlaggen. Geen straf. Geen overtreding geconstateerd, zit er officieel in. En dat is voor Arend Wisse een gelokje. Hij moest wel oerstag, maar hij dierde het op tijd. En nou Machine had hem dat nog wat oplevert om ze helemaal langs die dikte skarrel in. Want het is vaak hoe je uit deze eerste slag wil komen op Lemmer. Dat je net de volle achterskippen deel matte. En dit is de man, Arend Wisse de Boer, van de 3 gebroeders. Mooi het wapen, de wapenswapen van Duggediek in het Grutzaal. En we draait zo 4 mogelijk in de Geulen. En wat is dan de mooiste slag West? Hoe ligt het mooi? De KL, is die al? En die had een hele orenroute kiezen. En ik, Gele Tadema, maat achter een scootje del. En wel een stuk of 3 zelfs. Lucas Bauma en de Eelkje, want de Eelkje 2, Jeroen de Vos, dat ik nog mooi voor de prijzen. Ja, is dit 6e, had 21 punten. We kunnen haast een beetje constateren dat alle kampioenskandidaten nog net zo heel mooi uit de startboy binnen. Alleen de KL liet het hier ontnota de beste papieren te hebben. Maar het is heel licht, dus dat kan nog net zo volle zijn worden. Vrouwtje Oorzinga zal ik nog wel graag eens even een goede dag resultaat delt zetten willen. Voor het kampioenschap zal het al in net zo vol uitmaken, maar voor de moraal om deze rieg eens een keer goed aan te sluiten, zou voor haar heel fijn wezen. En ik, Arend Wisse de Boer, maat achter een heel soort scootjes del. Maar vindt hij het gotje? Zit er een gotje achter de Eelkje? Want op zich hoeft dit nog net dramatisch te wezen. Als het maar net de volle scootjes binnen. Ken hij voor de Makkemersdel. De keus is hem nou ook even goed te onderhellen. Dus in feite eerst wat meer vallen. En op het stuitertje bij de kont van het orenskip binnen, dat je dan al omheen sturen kennen. Dan bleef je er regerin zitten en dat door ze keurig. Weer gaat hij erop om voor de Makkemersdel te gaan. Ik denk het al. Het is altijd moeilijk te bepalen hoe ik maar in een lietswinkrachtje te krijgen. En dan ben je de klos en dan kun je net meer oestag, want dat neemt zoveel tijd. En ze zullen het weer in matten. Ja, en het slaagt het. Jeroen de Vos dus, de Eelkje 2. En de LB is de grote pier van Lucas Bauma. Die 2 dagen geleden nog de winst pakte. En Juster een vrije val maken in de tussenstand. Want toen was er maar 15e, hij was lijsten.
zullen we zeggen, er toch 16 scootjes, ja. Maar juist dat je het net volgaat, zeker heerschop. Die kregen de zwarte vlaggen die weer te betiet. Oer de startlijnen. En er hangen zwarte vlaggen op het startskip. Opvallend dat een hele grote skip is dat net zien hier. En hier dus Gele Tadema, het dorp Jestermar. Die ik maar in het ziende puntje van de nummer 1 Marijn Olstoren aan zit. Dus daar moeten 2 scootjes tussen zitten. En de laatste dagen het heel goed docht. Moet 2 keer in het redden plakken. Ja, keurig. Keurig. En het lijkt het wel dat hij je toch heel mooi voortkomt. Maar het is vlaagje zieken. En zelfs Wietse Heerskop komt nog aardig daarbij. Die hebben helemaal de vrije slag gegeven. Ja, die zal helemaal matten. Die mat echt alle top 5 zielen. Dan kan er hem nog redden. Maar toen ze krijgt nog een lietsbitje win. Het lijkt het nou wel dat hij er weer aardig uitzakkert. Hè? En dat wie ik een beetje de versissing. Die om een oren strijden we hebben het uitzakje zo en daarna hebben we het onhelly. Dus het kan nog wel eens een hele nieuwe wedstrijd worden. Dat er nog eens van alle kanten komt en dan kent ik wijzen dat ze maar uitzitten. Dat ze zeggen van, we hebben hier nog een keer op nee. Ja, als de omstandigheden te ongelijk binnen. Maar het lijkt erop dat Marijn Olstoren, maar de Emanuel, je toch een hele mooie start had, Jer. Het is net als mij een Amsterdammer dan net. Ja, ik meen dat een Amsterdamse studentengroep hier. Ja, daarom weet ik de Iepen Frieske kampioenschap in scootjesielen. Zo'n dagen lang 4 klassen en 60 scootjes op het wetter. Alleen nog jood, maar 16. De atje wat letter naar de beelden joggen. Van de morgen al betiet, de C-klasse, een uur wachten, kwam geen win. Dan naar de B-klasse. Je mag het er ook kleer van lezen, maar het bleun dobberin. En ik de Lietse A-klasse familie kon net er ook in. Nou zeggen we daar het zwarte wief even. En ik een boei. Maar ik neem aan dat dat de hele Wiense boei is. Want of is het zwarte wief nou al bij de bovenste tonnen? Nee, dat kan ik me net voorstellen. Dat is dit met de hele Wiense boei. Het is een beetje moeilijk voor u te bepalen. Want wij zag ik het schermpje en net de hele wedstrijd viel. Mooi achtermoon, Sibo Siesling. En daar weer achter Walter de Vries. En die strijd ik nog voor degradatie. Het is de Heerlewingse tonne, dus deze tonne dat op dit stuit net mooi. Nee, die bovenste tonne luidt nog een heel lang verder. Even van de stoel terug het ruitstation. Voorbij het Woudegemaal. Dus ze moeten nog al even. Ja, dus juist. Zo kreeg Jaap Hofstede. Die het juist dus in het laatste rakje. Verrassend door die toch nog. Nou, dan heeft ze mij 2 plakken pakte. Ja, en mooi dat inzakje, wat zoiets krijg ik al wat, maar mooi dat inzakje van de wien en het weer omkomt. En je zit er dan wat dichter bij de kant waar de wien waar komt. Kan je hem samen in één keer jij erop pakken. Wil ze orenskoetjes stillezen. En dan kan zo'n klassement nog in één keer heel nul door de kop gooid worden. Wat gaat het starig. Ja. Stoense krijgt een beetje meer. Maar het reelt nog. Deze zitten helemaal bij het Woudegemaal. Wils de KL
helemaal de slag bij de goal langs de die keren had. En daar zullen we de bobste ton. En dan liep het Arend Wisse de Boer er ik wel aardig om te komen. Maar nog wat heger hier met dan Marijn Olsthoorn wij komen. Want Arend Wisse maakt nog wat op Helly. Ja, die komt hier helemaal van Bob aan. En dan is het maar de vraag hoe vlug Arend Wisse draaien kent. Of had deze man hem helemaal loesield ha? Ja, want ik zou zeggen achter Alsthoorn, achter de KL. Dus je hebt het koetsje van Tony Brundel. Die dus om het startschip heen moest. Maar toch weer aardig in de vloot zit. Ja. De boei ze moeten aan de boppenkant del. Dus de KL komt op stuurboord op de boei aan. En dan moet je geluk hebben dat er geen bakboordskip moet komen. Dan, als je dat vol oprijden, ja, dan ga je in de regel, omdat je net meer nog een oerstagmanoeuvre maakt, in één keer een mooi voorsprongje. Ja, Marijn Olsthoorn, die doet je gelijk alweer een hele goede slag. En is hij op tijd voor die skippen die daar om bakboord ook komen? Voor het eerst liep het dat. Hij helpt de boei. Ja. Hij skarrelt erin. Maar sjuggers, hoe vlak dat water in hier geworden is. Ja, de klassementsleider. Gelijk als eerste om de heegste tonnen heen. De Emanuel. Dan deel je gelijk al een gevoelige tik uit. Een betere start kenners net zo je zeggen. Geen lijst van de oren. Maar dat kan van de oren net zijn worden, hè? Want nu wordt het wat drukker. Sikke Heerskop. Die revancheert zich op de dag van Juster. En giet je keurig als het ware om de ton heen. En daar zullen we Arend Wisse de Boer. En daar vlakbij hem zit ik, ja, Geerle Tadema, die zit er wat leger. En inderdaad, Tony Brundel komt ik alweer aardig naar voren. Ja, dan verspillen ze meters, ja. Deze nummer 1 en 2, die ben straks een heel eind voort. Want die jonge Jasper kan je nou wel straks mooi vrij een beetje om de ton draaien. Maar Arend Wisse kan je risico nemen met een volle gruttere bochtmaatje om het god grutte maatje voor al deze skippen wat je op bakboord aankomt. Want ik de uit en thuis komt je heeg bij de tonnen aan. En pakt die daar nog weer een mooi plakje. Jonge Jasper gaat op start, dus ik denk dat ze de voordeel kennen. Dat liep het goed een keer, maar het gaat stadig. Lucas Bauma. Heeg boven de lijndel. Om al die skippen die daar op bakboord aankomen vrij te laten. En daar toch kan er mooi een gonkje houden. En boven alle skippen terugtrainen. Maar het gat met de nummer 1 en 2 is gelijk al een heel eind. En dat is mooi van Marijn Olsthoorn, maar een beetje spietig voor de wedstrijd. Want nog steeds is nevens mij Arend Wisse er net om de boei heen. Die is hier nog volle heger. En ik, Geerle Tadema, zit een heel soort scootjes tussen de nummer 1 en de KL.
En het zwarte wief, maar is ik in je film en wegen te bekennen. Daar komt daar Wisse de Boer rond. Dus- Makkemas vijfde. Klaas Couperus. Hij stiert nou op degraderen, dus hij mat ik van inzielen. Ja, we zullen hier nog het protest. En dat zo denk ik Tjen Arend Wisse wijzen, maar nevens mij hier de schiersrechter of de umpire, zoals we zeggen, maar de gelijke uitspraak ordien. Wils Gele Tadema in de knoei, mooi de ora et labora zit, ja. Die maakt helemaal omheen om Sietse broers maar vrij te varen. En die kiest er maar voor hem moest achtergaan, want in je nog verder omheen te drukken. Maar ja, die had ik wel eens van een oor. Een oren titelkandidaat Ilkje, ik achterin. Het moeten al hele bijzondere waarsomstandigheden worden. Wil dit klassement nog op de kop zetten worden. Arnold Venema, ik ben de boei. En daarachter komt pas het zwarte wief. Achter de Ora et Labora zitten er nog wel een paar scootjes achter. Maar even de degradatiekandidaten Walter de Vries, die had hier ik een minderslag, want die luidt op gelijke hechten. Mooi de Makkemers. Ja, het is ik haast geen wedstrijd meer. Het is, ja, het is omdat het de finale is en zal er wat langer terugzield worden om te bezieken dat er nog wat win komt, maar er zou een besluit nam worden om de wedstrijd eruit te zetten. Ja, het zou net onlogisch wezen, maar ik wil een hele moeilijke beslissing voor de wedstrijdleiding. Maar daar had ik zo, er komt haast weer wat meer win. Ja, wanneer is dat, hè? Ze zullen alle middels ik wel volgen op het startschip. Ja. En toch staan de vlagen hier nog een beetje te wapperen. Ze hing je net helemaal naar beneden. Dus. Onder. Maar het moet duidelijk wijzen dat Marijn Alsthoorn en Sikke Heerschop de worden scootjes maar het witte tuig dat hij een ein, maar dan ik een heel eind eruit lezen. En deze mannen liet je zich al haast een beetje te beseffen dat het volgend jaar weer in de B-klasse is. Walter de Vries. Maar de wedstrijd is nog net zield, dus Nou gaan ze dus naar die tonnen die we schrikken lezen zeggen en werd overzuist. Ja. Dat die doet nou nog net mooi. en dat zou ooit een hele winste tonnen wezen moeten. Maar dat is ik al haast wat een vlade winste tonnen. Ja. Want de Loert zit er al in bij Marijn Alsthoorn. En we bezieken een totaal shot te krijgen en te zien hoe vier die man daarvoor zitten. Maar het is haast net iets te zien. En dit vertekent heel Dit wat, hè? vertekent Ja. het. Maar het is minder 4 dan tocht. Dan had ze er toch even wat minder wienhoorn in de midden. En Sikke kent natuurlijk Marijn Alsthoorn nog wel wat moeilijk maatje. En als die daarin gevjocht gaan, dan kan er exact een heel veel tussen kroepen. Het mat het ziel wijzen, maar het lijkt dat wel het kampioenschap stadig ziel. En wij al blij dat er op het achterdek werd versierd dat er opeens wat wien kwam.
Laten we hopen dat het over een minuut of 5 Wessa is. Dat er wat onhelpt. Ja, hij liep het nou weer een beetje onthelling. Krijgt op tijd. En als die Wien van Zee komt, dan profiteren de achterste scootjes daar als eerste van. En kan zat heel veel riemen scoren. Maar het is nog wel een gatje, hè, want nou zullen we het maar een beetje minder in zo'n beeld. De Kyle hier bij de Gijpton. Ik denk dat ze daar aardig op het skik binnen. Ze zitten achterom en de concurrenten. Of het nou Jaap Hofstee is, of Arend Wisse de Boer, of Gela Tadema en Tom Brundel. Ze zitten alweer een heel eind van haar na. En dan is het ik wel even mooi om te zien dat Klaas Cuperes hoe het ontnota wat een betere dag had. Want die zit op het 14e plak. En dat is ik een degradatieplak. Maar die liet het hier voor eerst als redden om de boeien te komen. Zeker heerskop zullen alleen maar genoegen nemen met de dijwinst. Voor het klassement maakt het voor hem net zo volle meer uit. Vliegen hier op de laatste dag van de Lemmer komt de meest ik naar de man die nou onder leiding gaat. Dit is Juster Woon, Marijn Alsthoorn. Tweede plak weer toe voor Sibo Siesling met de Strietber. En de tweede plak voor de Utentus van Florian Zwart. Ik denk dat Florian Zwart even tekenen is zo, dat het Jood hel is zo, maar dan zou er de degradatie ontrennen. Als men bezig wordt met de ton aan de gang. Het valt natuurlijk ook net altijd voor een organisatie. Ze kan geen wie een keepie. Dat kennen Prodder wel alleen maar dat kan net. Het kampioenskoetsje van 2016. Klaas Cuperes. De 6 gebroeders Makkem. Dit hier. 8 tredjen, het 10 tredjen en Juster. Het beste resultaat. Het 6e plak. En dan doe je weer mooi. En nou zit er mooi in de varijn. Hij loopt vrij voor op Vrouwtje Ozinga. Die zal achter hem delmatten. En Lucas Bauma zit hier bij boppen. En die mat Vrouwtje Ozinga waarom die aan. Die zit de wolboord aan boord. En dit is Arend Wisse. Die doet Jerk al een mooi slagje. Maar die mat heel ronddraaien. Want daar zit nog weer een scootje tussen. Even het tuurnet van het koeren herkennen. Dit kan heel bepalend wezen. Net een volle draven op de dekken. Dat is maar dit waar. Net nedig. En verstoort alleen nog maar. Trillingen in het skip. Maar je net ha.
Arend Wisse komt hier onder alle turen te lezen. Ja, dus is de gong er helemaal uit. Makkem is de derde. Jonge Jasper vierde. Uten Thuis 5. En Arend Wisse de Boer. Maar nog heb ik één scootje nog mist. En dat weer Lucas Balma. Ja, klopt. Die moet daar nog ergens voor zitten, denk ik dan. Ja, nee, die zit daar nog weer achter. Zit er weer achter. Ja. Dus de Uten Thuis en dan krijgen we Arend Wisse. En dan Lucas Balma. En die wordt achterna zitten terug Jeroen de Vos, deeltje 2. Ja, een verrekijkerwedstrijd waar het al neemt. Maar ze komen nog wat dichter bij de dik. En nu pakken ze dus aan naar de onderste tonnen 1 keer rjocht weer omheen. Hè? Mooi zielnijs. Marit Bouwmeester van Watten in de laserradiaal op het wetter bij Medemblik. Juster nam ze de leiding over. Je hoort nog 2 races te gaan. En dus die van hem en ik helemaal geen win kregen we terug. Maar daar ben ik losgegaan en ze had het oprijden. En volgens mij is ze voor de derde keer in haar carrière. Ze is al een keer Olympisch kampioen. Derde keer in haar carrière wereldkampioen zielen. Er is Jood net zieltjerk. Nou. Ja, dan blijft de stand van Juster steen. Daar ben ik al bang voor. En dan is Ewi van Akker, de Belgische. Dit is de hele week wat onder lieren gang. Is 12 en derde. Ja, wij zien al elke, maar het houdt net door, hè? Nee, maar dit zijn wel altijd hele bepalende boeien. Want je kan je soms zeggen in een slag een heel soort inhelling. Want draait er zijn heel clubje om elkaar heen om die boei heen. Bijvoorbeeld de Zwarte Wief kan aardig in dat gotje doeken, ja. En dat dierde elke ik. Omdat de oren al hier op een rijtje leiden. En had er dan op tijd genoeg gong om boven de Joriscootjes deel te varen. Arend Wisse en Lucas Balma werden daar wat slachtoffer van. Maar die hadden nou ook de vrije win. Maar we zullen daar, die elke 2, Jeroen de Vos, die had er het meest profijt van gehad. Ja. Die is in het gatje doken en doekje het. Zat nou het gelijk hoe 3 scootjes in. Maar er komt ik weer een beetje win. En dan is Arend Wisse de Boer de verliezer, denk ik, in dit stukje. Ja. Tenminste van de kampioenskandidaten. Wietse Heerskop. En daar hebben we Ton Brundel. En dit met de oor uit laboren wijzen van Sietse Broersma. En we zorgen dat de Wiemoen nou inderdaad helemaal draait binnen naar westelijke richting. En stadig gewoon iets beginnen te draaien. En een krachtje erbij, zo mooi wijze hier. We zielen op de kop een yellowre in de Lemsterbaai bij de laatste dag, de finale dag van het IFK Scootjesielen in de grote A-klasse. En Marijn Alsthoorn gaat onder leiding. Dat is de man die op het eerste plak staat in het tussenklassement. Van sprong is net groot, maar ja, als je nou op 1 lezen, dan heb je natuurlijk 4 de beste papieren in de concurrentie. Jaap Hofstee, Arend Wisse de Boer, Gele Tadema, Tony Brundel. Ze is alweer een tal scootjes erachter. En de mannen die ex-equo staan, maar elkaar op 2 treien, die hebben elkaar je voen. En lezen nou zuiver boord aan boord. En dan zal het
zoals het nou voor het eerst lijkt om de meer strijd wezen om de plakken 2 en 3. Ja, en om de plakken 14 en maar 16. En die ik nog, ja. En het zwarte wief, ja, die had je straks ik voorrang als hij deze positie behoudt. Hij dekt Arendwisse al, dus daar zullen alleen nog verder uit rennen. En wij zien op een oorschermpje dat de Emanuel van Marijn Althoorn nou de gong er aardig in had. Dat is Jojo Griva's Nick. Dat kan alleen maar betekenen dat hij een vastsprong nog groter wordt. En daar hebben ze de koprenners. Marijn Althoorn, Sikke Heerskop. En daar is pas de nummer 3 Makkem. De jonge Jasper, de Utentuus en Deeltje. En Jeroen de Vos moet nog een paar plakjes opscoren. En voor een paar skippen tussen hem en Jaap Hofstee en Arendwisse de Boer krijgen, wil hij op het podium komen. Iets beetje meer wind daar bovenin. Ja. Ja, dan doe je het gewoon heel goed. Kampioenskandidaat wezen en dan de laatste wedstrijd. Gelijk de koppositie van start al pakken. We winnen natuurlijk nog net. Maar zijn dieren hier gelijk al een hele gevoelige slag uit. Om de concurrentie. Uit de B-klasse, de klasse die dus van de morgen net zield had, ging toch de eerste trein natuurlijk omheeg. Er ben Vonger Talsma, van Watten, maar de jonge Jan, Ulbe Zwagen, maar de Waaksdom. En Daan van der Meer van de Singelier. Dat ben de eerste trein. En de nummer 4, Erik Jonker van de jonge Rijn, vliegen hier uit die grote A-klasse. Het 1e punt te min van het tweede plakje. Ja, en dan baal je natuurlijk wel dat je hier net zield had. Pakken nog even de oren bij uit de C-klasse. Gerrit Huisman uit de Street. Die wint het klassement van Ron Sieperda. Maar de Alen. En Simon Kaalsbeek maar de Raderoek. Dat zijn de treien die het omheen gingen naar de B-klasse. En dan hebben we natuurlijk ook nog degradanten in de B-klasse. Of die is nog net niet. Nee, dus. Nou, door ik de sneugeval, ja, dat klinkt een beetje, maar ze hadden ik voor strijden natuurlijk. Maar good old Kees Riesebos, al jaren varend op de Noord volmaakt uit Hielpen. Zak het naar de C-klasse. En heel spietig, mijn oude skip, de oude zeug, Koos Lamme, maar het volgend hier in de C-klasse dan. En ik heel spietig, mijn dorpsgenoten. En genoten Johanne Prins, maar de lege woorden van Terhenne. Die is al de laatste plakkaam. En die moet volgend hier in de C-klasse starten. Ik heb maar eens betiet aan de bak. Ja. Hier wat een achterhoedegevecht. De Ton Brundel stond er ik nog aardig bij in het klassement. Maar moest in de start een rondje draaien waar Boppen de tonnen drukt, weer te betiet.
En ben je dan weer gotsies, we ons weer inprikken kennen? Nou, nee. We sjurren hier de oren het laboren. Die prikt hem Het zwart. vertekent er wat, Jer. Het gaat al in goed. Maar Lucas Bouwman kent hem scherp onder Helly. En gaat gelijk oestag. En hadden snitsers dan een gotsie. Die had van de week ik al wat weren en denken dat door het nou maar eens rustig hoor. Maar die maakt dan achter de hele Floordel. En kom je heel uur leeg uit in het kruisrak. Het is ik en Drok de derde. Ja. Dit keer maar jocht rijden en een griebis nemen. Ja, en dit is een knoeierkoor aan een beetje. En dat betekent dat de Emanuel, met de wel wonderlijke dingen, zakenbare, had Marijn Alsthoorn. Ik denk dat ze daar aan boord, de Emanuel, een heel noffelijk gevoel hebben. Je wordt roppen en raasten. De umpire zit er al bij. Marijn Alsthoorn nog steeds onbedriegen op een eerste plak. Maar gelijkwaardige waarsomstandigheden zouden er voor hem eens niet meer aan de hand wezen moeten. Want hij zoekt zijn concurrenten aardig 4 achter hem zielen. Er zitten nogal aardig wat scootjes tussen. Ja, dan moeten wij maar eens misschien wat vertellen over de achterhoede. Op het laatste plak stiert de ontnota Wietse Heerschop. Mooi 43 punten en die zielt nou ik weer behoorlijk achterin. Dus die zil ik, zoals het nou liep, het wel oorzakje naar de B-klasse. Dan op een 15e plak Florian Zwart met uit een thuis en die zielt nou Joet wel wat een betere dag. Zeker. Want die is als 5e om de tonnen volgens mij. En Klaas Cuperus, die zielt ik een betere dag. Want die zit nog weer daarvoor. Die zielt op een 3e plakje. Walter de Vries zit op een ex-equo. En die zielt nou ik op degradatiekoers. En Sietse Broersma, ja, daar zit wel aardig wat punten. Daar moet er dus nog zo'n skippen tussen zitten voor Florian Zwart aan. Dan zou die het nog redden kennen. En hier zullen we een fokwissel. En dat is bij Sietse Broersma. Want daar hield me correct door. Die moet nog wat plakken die voor en daar wil die volgend jaar weer op Nijs in de A starten. Dat toch eens keurig. Oh, en daar hebben we het even dat hij een wijn net kregen. Sietse Broersma, die moest nog wel het in Helly, maar mat nou ik nog weer een rondje draaien. Dus dat zou voor hem wel een hele dure straf wezen kennen. Want dan is het maar dit waar, denk ik, gaat er achterom sluiten. Want ja, hij wil haast net eens. Hij wil ze houden de fok al bak, maar hij wil haast net eens gijpen mooi deze wien.
En dat En betekent dat de van... KL, die hebben we al even mist. Maar die is alweer om Ja. de boei heen. Ik zie het tot Sjen. Ik denk, maar deze man, ik ga een rondje draaien. Maar dat mat er ik. Maar dan om de boei te ronden. Marijn Olstoren zit alweer in het Vaderwiense rak. En liek het zelfs ik al wat meer afstand te nemen van Sikke Heerskop. Want die mat nog een keer hoestag. Die gaat wel heel onbedriegen. En liek het haast een beetje het vuurwerk uit dit kampioenschap te helling. Je zegt dat er maar één plak telt. En dat is de titel. Ja, dan liep het erop dat Marijn Alsthoorn op fluweel zit. Misschien luidt de meeste spanning dan nog wel in de achterruim. Werd Klaas Couperus, dus zo is het correct al elke. Maar zijn tweede plakje in de tussen staan. Hele goede zaken docht. En als dat zo blijft, dan denk ik dat die, dat ben ik wel wist van, Takkemeer weer in de grote A-klasse. Marcelo, de kampioen dus van 2016. Maar we zeggen nou even, ja, hier zeggen we maar Ton Brundel. Maar Marijn Alsthoorn trok het veld in de geer. Want ze matten nou in één keer op de Vaderwiense boei. Ja. En dan komt alle bakboord, stuurboordskippen in. Dus dan moest die concentratie ik horen. Want hij had nou wel de geek over bakboord en voorrang. Maar komt er bijvoorbeeld een bakboordskip om dat nog opkruist naar de bovenste ton. Dan moet ze helemaal voortwijzen. En als dat te let inskast, dan kist ik zo nog een situatie oprennen mooi en achterbleeuwer. Dus het is zaak voor de man om heel geconcentreerd te blijven. En te zien dat ze net in een situatie komen. Mooi discussies die nog om de boei matten. Voor eerst varen die al uw stuurboord en matten ze hem ontwieken. Dus daar is neer te halen. En wat toen zei, dat hebben we deze week eerder zien. Dat was mij weer op Starum. Dat het Marijn Alsthoorn hebben die aparte finish die we doen gaan. Ja. Dat het helemaal misging. Een totale blackout. Een totaal inschattingsfout. Tot 2 keer daar de finish net hellen. Maar we bezieken het een beetje spannend te praten. En dat ben wel, het is geen onweerheid, want dat ben wel situaties die gebeuren kennen. Want we zorgen dat de concentratie net verslapt, want de man achterom bleef ik achterop zien. De adviseur. En om hem heen zien, wat voor scootjes zitten er. Dan komen wij nog zien. Makkem. Draait als keurig als tredden om de bovenste tonnen. En dat zal een hele opluchting wezen voor deze man. En ik zei, hebben een mooi gatjeslijn. Mooi hun achtervolgers. En ja, deze man hier graag op dat plakje zie ik wel weer nou. Marijn Alsthoorn zielt, Arend Wisse de Boer. Je het nou achter de kont van de Emmanuel Del. Maar mat nog helemaal naar de bovenste boei. Even het verhaal van Marit Bouwmeester. Waarom we er net zielt om 3 uur. Ja, het berucht om weer nog geen win in Medemblik. En wat hier 4 uur weer. Wij moesten van 4 uur moest er een besluit vallen hier. Hè. Giet die laatste race van de IFK's terug. Nou, hier zien we. Maar om 3 uur weer in Medemblik is er nog geen win. En dus is de laatste dag van het WK laserradiaal. Gong net terug. En de staan van Juster. Die bleun dus gewoon steen. Maar het Bouwmeester voor de tweede keer wereldkampioen. Op de tweede plak Evi van Akker van België. En de Japanse Manami Doi. Het redden. Nederlanders die er trouwens heel goed. Want Maxime Jonker was 6e. En Daphne van der Vaart was zonde. Dus 3 vrouwen uit Nederland in de laserradiaal bij de eerste Sauan. En Joon in Friesland Joert. Griff, het verhaal van Marit Bouwmeester. Sprekend te zien op de televisie. Als ik zie heel dan denk ik van er is wat meer wegkomen. Het gaat alweer wat rapper. Ja, een beetje meer wien, maar ze zit ik in het cruisrak, dus Ja. voor de wien valt het meestal. Lijkt het dan dat de wien helemaal voortvalt, maar je gaat maar de wien mooi dan natuurlijk. Maar een beetje wien erbij, ja.
En wat verwachten ze? Wat zal de commissie doen? Hoe lang moeten we de oorloren volhouden? Ja, ik schat wel in dat ze het wel een 90 minuten varen zullen. Dan heb ik wat meer cruiserakken houden. Dan is de eventuele overwinning ik wat aantekener en wat duidelijker. Juster hier we natuurlijk met 2 cruiserakjes werd het in beslist wie. Nou ja, laten we heel eerlijk wezen. We hopen op een hele grote spanning. En die spanning zit misschien meer in de onderlijn. In de boblijn verwachten we dat omdat er nog 6 meesten kampioen worden konden. En wat zorgen we na de eerste route dat de klassementsleider Marijn Alsthoorn, maar de Emanuel, ja, hij is zo dag, hij zwaait 2 keer en hij zwoort. Ja. Ja, dat is voor hem heel mooi. Voor hem heel mooi. En gelukkig. We waren nog blij dat we het zien oplossen konden. Dus ja, we moeten ik net te volle praten over dat het is een eerlijke strijd. Ja, en dan verzin het er. En dan verzin het er. En maar hier pakken ze die oren ton aan ze weer, de hele winste ton af net. Ja, dit is ze hadden de hele winste boei overslaan en ze gaan nou vanuit deze boei gelijk weer cruiserak. Oké, ja. Een Olympische baan. En deze man strijden er nog om. Laten we hier de focus maar eens even op houden. Het zwarte wiel. Ja, en Justerik. En toen, precies op een finish, wist Jaap Hofstee nog 2 scootjes te verslaan. En kwam hij weer heel mooi. Hier ik even het gelok dat het gotje voel bij de tonnen en koe hij weer indoeken en dat ieder Justerik. Je maakt het een beetje mooi zitten, maar hij vindt het gotje ik en dat tot het keurig. Hier weer toch Arend Wisse boppen het scootje uit te kniepen en hoe starten ken. Ik zal Jaap Hofsteen nog wel rond te gaan matten. Dan is dat echt wel wat een linker manoeuvre om. Want Jaap Hofstee had terug van waai. En als hij zei, ik je nog even terug zielen. Dan moet Arend Wisse de waai wezen. Maar deze man die lezen ex-equo in het klassement. En waar hier die 1 voor de oren eindigt, pakt het 2e of 3e plakje voor eerst. Want de Ilkje hebben ik nog die mooi tot de Ilkje 2. En die zit hier ik nog voor. Wat goed is. We hebben hem nog net genoteerd, maar. Nee, 1 en 2 ben duidelijk. Ik wacht dat Makker daar nog altijd op de 3e plek zit. En trots die ronde rommeronding ken ik Lucas Bouma scherper om de boei heen. En doekje ik dan weer in het gat. Dat doet gele taden maar ik. Er zit al aardige verschillen in hier. De KL op de reis naar Lemmer. De boei voor het strand. Dan is er in de stand, ligt het net zo volle verloren. Alleen Jeroen de Vos ben ik even kwijt. Buiten thuis, wie ik, ja, die zit er gelijk mee. Jeroen de Vos. Mooi, de Utentuus. Lezen daar boord aan boord. Daar is net zo volle verloren in die. Die had toch een knap slagje maken bij die Vaderwiense ton, Jeroen de Vos.
Wils Marijn Olsthoorn alweer onderwijs gaat in het volgende kruisrak. En op naar de bovenste tonnen. Florian Zwart, hij vertelde dat de bemanning nog op inlijn ziet en de schouders eronder zetten zo. En dat lieten ze hier ik zien. Voor hem kan er deze wedstrijd nog heel wat betjutten. Het scootje de Manuel, de kopper in de dus, maar Marijn Olsthoorn. Dus hebben de Lemmer. Nou, ik weet er niet al te volle van. Het is een viontje 14 bouwt elke bij Bielspanje Watten. 20 meter een tredje in de lengte en de Britten van 3,78. Maar daar wist ik er even meer van. Dat had een skieren is natuurlijk de Emanuel. Het wie het oude SKS-goedje van Jenne Wout. Gerrit Pietersma ging op ziek naar een oorschip. Hij vond het huidige Jenne Woutse scootje. En dat het oude scootje van Johannes Teekema. En daar gaat er mooi ruilen. En daar vaart hij nog mooi in SKS. En nu vaart de Emanuel dus bij de IFKS alweer. Vlietneerwaard, diezelfde Marijn Olsthoorn, 8e in de tussengestaan. Wonderwol. 2 titels. Als dat zo terug hier, dan pakte dit hier 3 keer de winst van de 6 wedstrijden. En in 2015 water stiet er op het podium achter Tom Brundel, achter vrouwtje Ozinga, water te redden. En hij, hele week dat er interviewd was, zei er we zijn een team. Dus ik hoef net alleen nog voor de camera. Dus dat toch mijn bemanningsleden ik. Dan ben we Joort wel benijd dat er, als er de titel pakt, ik een bemanningslid niet voor een scoot. Of dat er het aantal vol zelfs doet. Ik verwacht dat er hetzelfde doet. Ja, Arnold Venema. Voor het eerst in de A-klasse gaat ik een paar hele mooie wedstrijden zield. Maar de laatste dagen woe het net echt. Hij begon heel sterk. 5e en 3e. Nog een tijdje klassementsleider geweest. Maar dat is ook een beetje kenmerkend van dit kampioenschap. Al die scootjes, al die skippers, de generaal een heel min resultaat erbij. En gewoon meer vanzelf. Maar we zeggen het juist er Lucas Bauma, winter op Igen Bregen. En juist er helemaal dag. En wie er bij de SKS is altijd genoeg win. Bij de IFKS gaan we ons al wat te min houden. Ja, voor een paar mooiere, eerlijkere wedstrijden is het toch wat meer win. Wat mooier om te zien. De geluksfactor wordt dan wat beperkter.
Hils de jonge Jasper nou weer onder de onderste boei het kruisdrak in gaat. En Jeroen de Vos zit die vrij voor van de Utentus. In dat geval mat de Utentus hem rond aan. En dan zoek ik maar wat een wiedere bocht nemen. Want oors lees je gelijk weer achter de ilkje. Nou, ik moet zeggen, Florian Zwart, maar Utentus, hij vjocht het geweldig. Ik kan zeggen dat het geweldig uitgaat, maar als er zes hield, dan is er een kans dat er hem in de A-klasse houden kan. Ja. Want, nou ja, laten we even een prognose maken. Lietse Heerskop liet het op degradatie Ja. te stevenen. Dat geldt ik voor Walter de Vries. Klaaske Peres doet hele goede zaken. En Florian Zwart, omdat we dan even maar de nummer 12, ziet zijn Broersma. Daar zitten zo'n punten verschil tussen. 6 punten. Zo is, ja. 6. En die had ze correct een rondje draait. Dus dat wordt nog heel Dus spannend. dan liep het voor eerst dat het Sietse Broersma is die weer zak het naar de legere klassen. En deze mannen in de aas bleven. En Stel je voor dat het is zo'n naar de kindergarten, hij hier op de Utentus, Ja. of daar hij helemaal geen tijd voor. Of zit er iemand op het dek die de concurrentie in de gaten houdt. het zal en mooi deed wien en deze het lichte waar. Hij je er wel even om tijd naar te zien. Maar ja, het is natuurlijk vooral zaak om zo vier mogelijk voor in te Zelf- zullen. Ja, En Jeroen de Vos pakt nou ik de Utentus, hè. Die is hem ik weer voorbij. Maar ik in dit kruisrak is net zo volle avontuur mogelijk. Een extra slag kost het gewoon meters en meters en tijd. Dus we zorgen iedereen al hier dezelfde slagmaatje naar de Gulta bij de Polderdiek. En er is geen iemand die op avontuur gaat. Zeker Heerskop gaat nog wat verder terug. Wils Marijn Olstoren. Wat jij er uit de kant zielt is. En hoe is de street? Tussen Arend Wisse de Boer en Jaap Hofstee. Ja, deze twee horen elkaar nog een lijntje. Die liet elkaar net los. En voor eerst in het voordeel van Jaap Hofstee. En hoe zit het met Gele Tadema? Zit die al om boord met deze skippen? Want die kent er ik nog wel. Die nog een mooie slag maakt. Maar mooi de verste camera zullen we dat god nog wel redelijk grut is. En deze man zei het juist al, ja, er hield maar in plak. En dat is het eerste. Dus ze zullen elkaar wel voorbij willen. Ze zullen net wezen, maar dit weer net hun intentie. nee, ze weten de nummers 2 rijden, Jaap Hofstee en Arend Wisse de Boer, dat het kampioenschap heel vier voort is. Want ja, ze zorgen die kopper in de rek zielen. En die laat er toch een heel mooi aan uit. En dat zo betekent dat de situatie Sabelo dat van Jaap Hofstee op een ei een tweede plak. Want dat was de vliegen hier ik.
Ja, Ken Arend wisten er nog tussen. Hij rondt hem wat beter als Jaap Hofstee. Hij komt gelijk wat heger uit. Maar hij zal nooit door de wien. Kennen van Jaap Hofstee, dat is toch altijd een soort bubbel die ik aan de boppenkant van de Turen ontsteert. Beide skipjes zielen mooi licht waar heel goed. En Jaap Hofstee had er vliegen hier 2 ton extra ballast in matten. Volgens de nieuwe formule. En daar had er voor eerst heel nog geen les van. Nee, ik net zo volle meesknoer bij die IFK's. Dat schijnt wel aardig goed te wezen. Ja, hij pakt goed uit. Je ging hem op de roer. De juiste tegen de zielerij en de uitslagen. Wordt natuurlijk ook altijd voor heel soort waarde hechten aan alle formules. En dat is ook wel logisch. Je beziek je dat gelijkwaardig te krijgen. Maar ja, in een tactisch foute beslissing heeft ongeveer 4 ton ballast op je. Of 6 ton. Dus met tactisch ziel kun je in mijn hegen altijd nog volle meer winnen dan een helemaal gelijkwaardige formule. Die zal er nooit komen. Dat is theoretisch besteedt dat net mooi. Skippen die net gelijkwaardig binnen. Maar je kan het goed benaderen en daar ben je bij de IFKS aardig tevreden door. Uit en thuis, wat jij er stag, gaat net op deeltje wachten. Voordat ze gedwongen waren om moest achtergaan voor Romte voor de Waltian. Dat is een tactisch goede beslissing. Net dat je er voorbij komt, maar je creëer ik net meer afstand. Wil ze een dikke oer ontzielen binnen. Is dit nou te staan? Marijn Halstorm. 4 opkap. Mooi sikke heerskop achter hem aan. En de Makkemers, Klaaskepeers, betreden plak. Hier zitten we gaas meer in de achterrijn. Maar de Striedber. Maar de Lietse Lies van Tom Brundel. Maar de Zeldenrust van Arnold Venema. En Mawietse Heerschop. De Woestane. En ik denk dat het nou 1 hier in de A-klasse voor eerst weer dingen is voor hem. De zoon dus van de man die het op de 2e plek zielt. Sikke Heerschop. Mooi, de Wilde Wietse. En ondertussen is de KL alweer om de bopperste tonnen heen. En zielt nou voor de 2e keer naar de hele Wiense boei. Alweer hetzelfde tenue. Behalve de vrouw, die hebben een roosbroek, jongen. Had die een raasbroek, jongen? Ja, en of tenminste, ik zeg een vrouw en die hier een roosbroek, jongen. Ja, het wordt ik wat mooier om al hier hetzelfde kleren te lopen. We sjuggen zelfs in de C-klasse al in een pompenblad pak. Nou, ja. Dat liep het haast wel een. Ja. Blaaskapel? Een blaaskapel. Ze kennen wel in oude bomen uit maar de gondelvaart. De nummer 2 in de laatste wedstrijd van de IFK's 2017. Sikke Heerschop. Ja, die weet op dit plakje wel. Hij kan een lekkere zielen. En dan kom je verder geen zwart te maken zien. Ik kom takken hier wel weer uit in de A-klasse.
En dan liep het toch wel dat je een aantal scootjes wat dichter bij Sikke Heerskop komen. Het is natuurlijk wel een inzoombeeld. En zij mat ik nog een slagje omheen maatje. Maar Mak hem, denk ik. dat moet dan makkelijk wezen. Ja. En de jonge Jasper. Ja. De wien die verhoort het al een beetje. De jonge Jasper kan zelfs nog een beetje heger. Ze moet hem dan nog wel heel mooi krijgen vol ze de tonnen berennen. Maar het is maar een liedslagje wat ze straks omheen hoeven. Hier hebben we de makkers. Klaas Cuperus. Het is inderdaad op het schik wijzen. Ben je de kampioen van 2016 en dan maak je in de allerlaatste wedstrijd van 2017 maak je nog behoud beschreppen. En Want dat is mij er harden volle meer van vaststelt van deze kampioenswedstrijden. ja, dat. En of het nou toch goed tenues hebben. Klaas Cuperus had een rood watje op. Die kan wel naar de paardenraces in Escot. Maar de zinnen schijnt je volop volle, dus wat bedekking is net verkeerd. Dat is wel een uitsprutsen smaak. Sikke Heerskop voor eerst nog als tweede om de boei. Maar het got is behoorlijk liet ze worden. Mooi Klaas Cuperus van Makkum. En dan krijgen we vrouwtje Ozinga, maar de jonge Jasper. Zullen we even naar het tijdschema. Ja, al aardig lang. 4. Maak het de finisskotter hem dan nou al op om de finish erin te gooien. We zullen het even nou lettend in de gaten houden. Het zou maar kennen vanzelf. Ik voor de organisatie, het wedstrijdcomité, een teleurstellende dag. Dat je vrouwenklassen op het wetter hebben willen. En er komt maar één. Ja, daar kijk ik hier dan aan. Nou, gelukkig, ja, het is licht waar, maar de omstandigheden ben ook licht bleun. Ja, ze hadden En verzield. ze hadden versield en er eerlijk versield. En is er niks op aan te dwingen. En van de moment wie er gewoon helemaal geen win. Dus ik een redelijk duidelijke beslissing om een wedstrijd aan te lassen. Maar dit wordt de kampioen. Maar KL in het Grutzeil. Begon Mandy. Mooi de winst. Denai. Geen uitslag. Ze waren eruit hellen. Denai een tweede plak. Een 12e plak. Juster werd de winst hierop. Lemmer. En het had er alles van dat ze afsluiten mooi op een ei. Een dagoorwinning. Nou, had je 3 keer dan winnen van de Sais. Dan ben je toch de terugte kampioen, of net? Absoluut. Dan ga je zien litten dat je je zenuwen de baas binnen. Dat je het snelskip hebt. We zullen wat bewegingen. Dus maar voor eerst nog geen vlagen. Dus
En wat erin hing je voordat ze dat rak in gaan, hè? Ja, voordat ze in het laatste rak zitten, maar duidelijk is dat ze naar de finish gaan. Dus Dus hij dan gaan we nog even een heel tijdje, want daar zullen we de onderste boei lezen. Bij het strooien van de lemmer. bij de SK is toch heel let. Ja, het is heel let. Ja, het lijkt wel een speeltje te werden. Van, misschien is het naar je trend. nee, de skipperke pesten, ik weet niet wat het is. Maar het is reglementair. Dus. En dan zoet hij er nou eens 10. Kom maar, maat, hè. Jeroen de Vos, Neeltje, ik een mooi stabiel kampioenschap zielt. En zielt nou weer nog een vierde plakje daar. Ja, misschien had hij wel het meest constant van alle jaar zielt. Ja. Net één keer boven het zien uitkwam. Jochen, wie zien het meeste resultaat? En nou sjuggen we daar de vlag toch al heen in die has in de hand. Dus ja, en daar is het schot. De finish hing het erin, dus wij gaan op naar de laatste boei bij het strooien. Nou, dan krijgen wij wel een lietse vergissing van waar de kampioen van 2000 zondje van IFK's worden zal. Hij weer er net eerder, dus we krijgen een nieuwe kampioen. Niet nog net in het rietje van al die IFK's kampioenen in de Grutte A-klasse stiert. Maar het wordt Marijn Alsthoorn. Maar de Emanuel op het eigen wetter, want dit is zijn thuishaven. En zijn uitscoren wordt dan 17,7 punten. 3 keer is dus de dag geweest. Ja, dat kan hem net meer rondgaan. Er moet al een onderzeeboot omheen komen of andere rare dingen, maar hele wien op de bruinvisk. Of een bruinvisk, het hele wien op de finishlijn on. Er zit geen tactische manoeuvre meer in, daar kom je geen scootjes met in dus. En het materiaal kan bij deze wien ik net meer breken. En het zal ook een heel lang voor, hè, dus. De slag om het tweede en derde plak liep het voor eerst in handen te komen van Jaap Hofstee. Die kruist je nou achter de Utentuusdel en daar op de achtergrond schuggen we Arend Wisse de Boer. Maar Jaap Hofstee zal voor hem langs kruisen. Ik zeker Heerskop zal redelijk onbedriegen naar het tweede plak daarin. En dan is dat wel voor de daguitslag, net voor het eindklassement. Want die had ik wat een wisselvallige reeks aan letten, hè. Ja, ze liet je het nog wel net helemaal te beseffen. Het is natuurlijk ook nog een eindje, maar zeggen we bij oren wel eens even een gebalde vuist of al wat geroffel op het dek. Ja, het ben natuurlijk nog een 100-tal meters dus. En misschien is het al lang niet zakken, want ja, ze weten iets van de start. Die knappe start dat ze hier en voort de vastsprong die ze pakken. En het gaat dus alleen nog maar even mee grutter worden, dus. Het is van de mannen zelf ook meer een verrassing dat ze hier de dag winst pakken. En het gevolg daarvan is dat je dus de kampioen binnen. Want je staat nog bovenaan. Ja.
Daar zullen we dus inderdaad Jaap Hofstee al om de boei komen. En Arend Wisse zit er nog achterom. Gele Tadema, hoe vier kan die daar nog bij komen? Want als die voor Arend Wisse komt, dan pakt hij het derde plak. Want daar zit maar 3 het ziende verschil tussen. Dus het is nog even een vluchtje waar op het podium komt. Bij Jeroen de Vos daar zitten net genoeg scootjes tussen. Die had 21 punten. Dus die zal dat net oprijden. Nou, het is wel logisch dat ze nog net juichen. Want het is inderdaad nog een hele eind. Maar die finish. Maar je kan er wel lekker lang van genieten. We waren langer op het wedstrijd Juster. Toen werd het een vrij kwarte wedstrijd. Kwartiet. Ja, Gele Tadema, die maakt het nog even spannend. Want die is hier Arend Wisse de Boer voorbij. En dat zo betjutten dat Arend Wisse de Boer heel net op het podium komt. Maar zij had er nog een rakje. Die had er voor vochten Arend Wisse gegokt, maar verloren. Ja, ze er nou liggen dus de kampioen. Die is hier in beeld. De Emanuel, maar Marijn Alsthoorn. Dan zo Jaap Hofstee op het tweede plak in het klassement eindigen. En Gele Tadema op het brons. En nou moeten we toch haast het schot krijgen voor deze man hier. We hebben hem dan net in beeld zien. Hij hier de hele tijd woordvoerders aan dek. Maar nou wordt er al klopt. Marijn Alsthoorn die pakt hier de titel voor de IFK's 2000 Santjen. Hij had het hier net spannend maken. En daar. Ja, dit is wel echt. Ze zijn wel bleed. Dit is de bleedschip. Concentratie tot het laatste moment. Ja, ja. Nou, terecht. Prachtige overwinning voor de Amsterdammers. Zullen er net al hier uit Amsterdam komen. Maar de Emanuel is kampioen. Oké. Wij wachten dus even op de nummer 2. Sikke Heerschop. Op Makkem. Op de jonge Jasper. En misschien val ik op een Sammer stil. Dat betekent dat us man op het wetter. Andor Faber. Zou dadelijk misschien wel mooi de winnende skipper praat. Maar ja, dat weet je nooit. Nee. En daar ben ik de tren. Wij houden stil. Andor Ondij. Ja, dat klopt. Het wiels ik nou even onder het bukken ben, omdat er even gijpt voor een mat. Inderdaad, on boord van de Emanuel. En ik ben bij Jonas Hoving, de fokkenist. Jonas, dat maakt veel los, hè? Tranen aan boord. Dat maakt toch wat los, ja. Als je het zo zegt. Dat is er gewoon heel hard voor gewerkt. Ook bij jou, zie ik. Ja, eigenlijk wel. En met elkaar, het is gewoon machtig. Waar zit die emotie in? Natuurlijk, het is de blijdschap, maar hoe het zit zo diep. Ja, zeilen is denk ik de allermooiste teamsport die er is. Omdat je zo afhankelijk bent van elkaar en je zo het samen moet doen. Het heeft geen
zin als ik harder ga trekken. Of hij of zij, maar je moet het samen doen. En dat is niet alleen nu, maar dat is de hele week en het hele jaar. Omdat je hier naartoe werkt. En niet alleen dit jaar, maar ook de jaren daarvoor. En als dat er dan op deze manier uitkomt en je wint de A-klasse, waar je van droomt als je begint, ja, dat maakt wat los. Zo, ja. Dit is het hoogst haalbare, hè? Dit is zeker het hoogst haalbare, ja. Ja, hier hebben we het voor gedaan. Dit is het allermooist. Dit willen we. En ja, dat nu gelukt is, dat is wel bijzonder. Zo gezegd, ja. Ja, 3 dagoverwinningen, ja, daar valt er ook weinig op af te dingen. Dan zijn jullie gewoon de terechte kampioen. Ik denk dat wij zeker de terechte kampioen zijn. Ik denk dat we bijzonder hard gezeild hebben. Ik denk dat we heel stabiel gezeild hebben. Ik denk dat we hebben wat fouten gemaakt. Maar ja, dat zijn eigenlijk ook de momenten waarop het minder is gegaan. En voor de rest, ja, als je 3 keer wint, dan ben je een terechte kampioen. Ja. Hartstikke bedankt, Jonas. We gaan nog even op zoek naar Marijn Olsthoorn. Hey, die staat daar achter me, Marijn. Gefeliciteerd. Kampioen. Ja. Dit is waar je van droomt? Ja, hier hebben we 6 jaar lang keihard naartoe gewerkt. En ik ben zo trots op dit team. Ik ga ze gewoon allemaal even noemen, van voor naar achter. Flip, Jasper, Jonas, Gerbe, Pieter, Eger, Ties, Gerbe en Leroy. En dan hebben we... Met je hoofdje komt behoorlijk ver. Madelon, Joris, Hielke, Otto, Mitch, Jaap en Lodewijk, de adviseur. Nou, met z'n 16 6 jaar keihard aan gewerkt, alles aan gedaan. En dat is echt enorm genieten dat het nu allemaal eruit komt. Ja, je hebt de hele week de kracht van het team benadrukt. Je zei anderen die moeten interviews doen, we doen het met z'n allen. Is het dan mooi dat jullie met z'n allen dit hebben kunnen bewerkstelligen? Ja, zo is het. Dat is heel erg onze aanpak geweest. Steeds met z'n allen bekijken hoe kunnen we dingen nog sneller doen, nog slimmer. Hoe kunnen we het op een andere manier aanpakken. Nooit iets voor waar aannemen, maar alles met z'n allen bekijken wat wij de slimste manier vinden. En ja, dan is het ook heel erg genieten dat de teamprestatie er nu uitkomt. Kijk even om je heen. De commissaris van de Koning van Friesland die klapt voor jullie, die zwaait naar jullie. Jullie zijn de terechte kampioen. Wat maakt het bij jou los? Er zijn bemanningsleden die schieten vol. We hebben tranen gezien. Wat maakt het bij jou los? Ja, gewoon heel veel trots op het team. Dat is het. En heel dankbaar voor alle energie die erin gestoken is. Ook de mensen om ons heen, de vrouwen, de vriendinnen die ons af en toe vaak niet zien. Omdat we dan weer in Friesland zijn, weer aan het klussen, weer aan het trainen, weer aan het doen. En daar ben ik super dankbaar voor. Ja. Ja, straks de sluis in, hè? Straks feest. En ik denk ook voor iedereen, voor de kampioenschap en voor onze tegenstanders, denk ik heel fijn dat we gewoon een mooie laatste wedstrijd hebben kunnen doen. Beetje rustige wind, maar wel vrij constante richting. Dus ik denk hartstikke mooi dat we vandaag hebben kunnen zeilen. Dat was natuurlijk even spannend. Dus ik denk dat het een super mooie afsluiting is voor de week. En het wedstrijdcomité heeft het fantastisch gedaan om proberen zoveel mogelijk wedstrijden voor elkaar te krijgen. Dus nu lekker genieten en de schroeven eruit, denk ik. Marijn Olsthoorn, de kampioenskipper van de Emanuel. Hij benadrukt het nogmaals. De kracht van het team is de oorzaak van dit succes. 16 man neemt er op in zijn interview. We zijn verder naar de uitslag. De Emanuel is de eerste zeker heerschap. Die wat tweede op het wetter op de laatste dag hier op Palemmer. Maar de Wilde Witse Klaas Couperus docht, denken wij, hele goede zaken in de streets in degradatie met de 6 gebroeders hebben te redden. Hebben wij al een 4e binnen elke station? Jonge Jasper? De jonge Jasper heb ik nog net zien, maar die zit er mat er wel voor zitten hebben wij even op de beelden mist. Omdat wij het interview hier natuurlijk maar bij de Alsthoorn. Ben ik me van dat daar is de finish van Makkem en die zullen ik blied wezen. En daarachter vrouwtje Ozenja en die maakt het haar een weekje ik een beetje beter. Maar al hier die ik alleen nog maar in je doel denk ik kampioen worden. Want daar had ze al heel vaak dichtbij zitten. En die komt hier als 4e oer de lijn heen. En dan wordt het best spannend. En dan maar wij weer zien naar de
podium plakken in het eindklassement. Want dan is het tussen Jaap Hofstee, Arend Wisse de Boer en Gele Tadema. Zeggen ze correct, Jaap Hofstee al een handje uitrennen. Dus die liek als vlieden hier weer een tweede plakje in het eindklassement te pakken. De eerste fjouwer hebben we dus nou jongen. En het betekent, omdat er nummers 2 en 3 en fjouwer in de tussenstand komen, maar dat Marijn Alsthoorn trots zijn ween stuurt. Het Gotsi aardig vergrutten had. Jeroen de Vos, die steventje op een 5e plak, jongen. En dat zal net genoeg voor het podium wijzen, maar toch een hele mooie afsluiting van zijn reeks in 2000 met de IFG's. Ja, had hij er zijn deze week, had je zo'n een serie, dan is dat heel knap. 6e, 6e, zonde, 9e, 2e en 5e. Had er net een heel briek resultaat bij. Constant in de vaarlijn onder het Zielenwest. En hier sjuggen we de Uten thuis. En daar zullen ze nou ik on het rekening in en achterom sjen. Want zij komen op een 6e plakje en een totaal aantal punten van 46. Dan nemen wij die nou straks ik rekening. Sois van de 16 hebben we dus over de streek. En dan sjuggen we nou Jaap Hofstee. En die komt als zonde oer de lijn. En dat betekent dat hij zijn concurrent Arend Wisse de Boer en ik Gele Tadema achter hem litten had. En die pak je liek als vliegen hier de 2e plak in het eindklassement. En de pet ken onder de kapstok. Dat is de nummer 2. Maar nu krijgen we nog die strijd tussen Arend Wisse de Boer en Gele Tadema. Want daar is het Gotsi maar 1-10. Santje komt om 18 punten. De nummer 3, Arend Wisse en de nummer 4, Gele Tadema en Wabut. De tweede man op het podium. Jerdaas neemt Sjoggeraasen. Maar Eerst het applaus van de Diek voor deze man, Marijn Alsthoorn. En zijn hele bemanning natuurlijk. We hadden hem net alweer onthouden. Win de 16. wij gaan naar uw man op het wetter, Andor Faber. Is de klaar voor Jaap? Ja. Onboord van het Zwarte Wief, Jaap Hofstee uit de 10e 2e plak in het klassement. Jaap Lokweenske, of viel het toch wel beetje als een lietse teleurstelling. Want ja, verlien hier, win je met al 2e. Ja, wie victoire was een 6e Kyle die rent volle bedden met dit waar. Dus ja, we kunnen weinig doen aan. Ze vinden graag wat meer wedstrijden hebben, een beetje meer hudderen winnen. Maar je krijgt je 3 of jou en dan heb je het best. En mijn lichtwaarde is het wat overleven, maar wel weer rennen. Alleen de start wie net al te best en hebben we toch wel een hulp erin hellen. Dus dat is wel het mankement aan dit kampioenschap best, de startbus. Ik ben elke keer wel vooruitzield, maar de start is wat dramatisch eigenlijk. Ja, want ik zoek correct is, als ik waarom denk om je kampioenschap, dan valt op dat je hem ijs hartstikke goed zielen. Elke dag wil plakjes winnen. Alleen ja, de achterstand is meestal al iets te groot bij de start. Ja, dat is het probleem hier. Vleen hier, het krijgen we eens om eigenlijk. Of nee, toen waren we ook goed, maar toen gingen we altijd een goede starten. En dit hier pakt het ook slecht verkeerd uit. En we hebben eigenlijk niks verloren aan de tactiek, maar ja, je moet ook wat geluk hebben.
Nou, hij Joert in elk geval de wol echt versield. Het zijn Arend Wisse de Boer, want dat wie de concurrent. Je hebt hier een volle punten. Je had ze echt achter je litten, dus terug te noemen te waar. Ja, precies. En Jester maar ik, hè, die zit daar werk een je puntje achter. Dus dat weer heel mooi wel met z'n draaien. Dus ja, we nemen een keer vuile wien, heel meer rakje en toen kwam het heel dichtbij. En het laatste rakje kwam hartstikke mooi, dus dat kon ze mooi volbloeien. Bliert met tweede plak? Ja, we zijn hartstikke blierd. Dus we wonen eerst bij de top 4. En we weten wel dat het wel moeilijk is hè, in deze klasse. Dus ja, dat is gewoon zo. Dus Makem die had hem nog wel handhaven, die valt mij. Maar ik kan het niet zeggen, maar die wil... dat is wel... Ik wel spannend, hè? Dus de ene kampioen hoor een keer degraderen, dus dan zie je wel hoe moeilijk het is. Zei het wel iets over de kracht van deze klasse? Ja, zeker. Dat is echt ongelooflijk. Dat is hartstikke mooi. Dus ja. Joen, de sloer zien. Ja, je weet wel hoe dat gaat, hè, van Verlien hier. Ja, we zijn er al aardig vaak geweest. In het zingen hier. We zijn al 4 keer door de sloers geweest. Al 4 keer op het podium stonden. Dus dat is wel, voor mezelf ben we wel trots op. Dus, ja, volgend jaar, dat ene stapje er nog bij en waar we het volgend jaar op dat treedje heen. Nou, dat is best. Lokwenske met tweede plak, ja. Dankjewel, dankjewel. Jaap Hofstede dus van het Zwarte Wief. Wordt Joert Sande en wordt tweede in de staan. Hier is de nummer 8 dan, die achter het Zwarte Wief onkwam. Gele Tadema van het dorp Jestermar. En toch dat 8e plak wordt hij treden in de staan. Want hij gaat Arend Wisse de Boer. Maar het gediksterscootje gaat hij voorbij met de 3 gebroeders. Meneer weer wat ouder, maar even mij komt die daar achteraan. Ja, dat is Arend Wisse. Die griep hier naast een podiumplak. En dat is spietig, maar net als mij gong, zal jij er zijn, alleen maar voor een plakje. En dat wie Ian en dat konden ze al vrij snel vierten. De top 4 hebben we dus nou volslaan. Zien waar het hier aankomt. Ik kan het net zien. Ja, dit is al hier. Deze ben al hier al finished. Ik ben even voor het publiek deel. Dat is altijd hartstikke mooi. Dat is Jochen binnen. Ja. Want ja, wij zitten spanning nog in de onderaan. We weten al dat Florian Swart, maar dat mooie 6e plak en Klaas Couperus, mooie 3e plak, het wienentwaar dit op degraderende steen. Ja, wat doet de rest nou? Dit is de Streetber. Sibo Siesling. Ken ik nog net een sprongmaatje naar het podium. En zielt een beetje... zielt een heel constante serie. Jochen, Sais, een keer zien, een keer zo'n. En dan nou wet zien. Dus ja, die ken ik tot de meest constante zielersrekkende worden. Ja, maar de uitzitters zijn naar boven. Maar daar zult er zelf ik net volle mee op zitten. Nee. Alleen nog constant zielen in de middenboot. En dan wordt het straks een rekkenie voor Florian Swart. Want die hebben we nog net over de finish. Of wel? Florian Swart wel, 6e. Oh, ja. die is 6e. Oh, ja, sorry. Even zien, dit is Tony Brundel, denk ik. Nou, maar die had, dit is Oren. Ja. Die had toch een hele goede slag maken. En dan maar we even snel zien. Nee, 1, 2, 3, 4. Dan is het toch Sietse Broersma. Die, denk ik, zijn plakje behoudt in het kampioenschap. Koos die record nog even wat sneller als mij. Maar 44 punten. Florian Swart had 46. Nou is het wachtzien op. En Klaas Couperus, die is binnen. Wietse Heerschop, die zo. nee, Ja, de Wouter de Vries, maar we nou even ha. Maar dan is het toch Florian Swart die toch degradeert op 1 puntje nooit. Dan had Sietse Broersma toch een hele beste slag nog maken in het laatste jaar. Want die moest nog een rondje draaien. Die kreeg nog een straf van de umpire. En had het toch presteerd om een meervoudig kampioen zoals Tony Brundel achter hem voorbij te zielen. Jongen, dan op 1 puntje. Maar, nog een dikke maar. Florian Swart, die zocht nou naar Wouter de Vries. Maar de goede verwachting. Want door die, daar zitten nou 3 punten tussen. Ja, maar dat maakt het niet uit. Of wel? Maar had toch Ja, Wietse nee. Heerschop. Nee, dat is want een degradant.
Wietse Heerschop. Oh, nee. Nee, ja, en nee. Walter, ja, Ja. dan was het gelijk. Ja, helemaal. Ja, dat ben de treien. Dat moeten Ja. de treien worden. Ja, klopt. Even beziekje zo correct mogelijk te rekken in, maar volgens onze rekkersom is het dus Wietse Heerschop, Walter de Vries en Florian Zwarts. Die komt op het tredje plak. En is het correct Sietse Broersma met de Ora uit Labora die het nog oprijdt om in de A-klasse te blijven. Tom Brundel, hier ik nog wat kans gezuurd, maar Pieter Petit bij de start waar boven de boei drukt en moest opnieuw beginnen en had ik in de wedstrijd net wat op heliken. Lucas Bauma, in ieder geval een dagwinning dit kampioenschap, maar eindig Jerk achterin. Het is nou net zo moeilijk, hè? Ze komen alweer mooi achter elkaar aan. Ja. Wietse Heerschop wordt 14e. Tenminste, als de snitsers daar net nog tussen prikken, Arnold Venema. Want vanuit deze hoek kennen wij net zien hoe dat. Daar wacht zit even nou. Maar voor het klassement maakt het dat net zo vol. Nee. Derby en Scott. En voor waar wie dat dan? Dat kennen jullie jongens zien op de website van de Omroep. Hier nog, ja. En dan als allerlaatste ik een voormalig kampioen in de A-klasse IFK's Walter de Vries. Hij maakt volgend jaar weer in de B-klasse beziekje. En dat zal ik wel teleurstellend wezen. Het kampioenschap kenmerkte zich trouw lichtwaar. En daar verklaart misschien de wisselvalligheid van de uitslagen zeg ik wel wat mooi. Want dan speelt de geloksfactor een ietsje beetje grotere rol. Maar als je drie eerste plakken hebt als Marijn Olsthoorn, dan ben je terug kampioen. Sibber de Balans hebben heel kwart op maatje. Marijn Alsthoorn dus. Maar Emanuel Sontjen,7 punten wordt de kampioen. 3 keer de best op een dag. Jaap Hofstee wordt tweede. 24,9. En op het tweede plak Gerard Adema met 26 punten. En dan in de onderaan. Daar gaan naar de B-klasse. Met 46 punten. Florian Zwart met de uit en thuis. Met 53 punten. Walter de Vries met de goede verwachting. En Wietse Heerschop na 1 jaar. Ik ben waarom naar de B-klasse. Hij waart Joert 14e en hij scoort in totaal 57 punten. En dat betekent dat Klaas Couperus, de kampioen van 2016, met de 6 gebroeders uit Makkum, met zijn tweede plak van Joert, gewoon handhaving beschrijft hier op die wat stille Lemsterbaai. En ik neem aan dat Andor Faber bij de kampioen van 2016 is, dit maar de hakkenhoeders geleerd in de Grote A-klasse bloed. Hij is bij Klaas Couperus. De meesten staan al klaar om Klaas Couperus even te interviewen. We wachten even op verbinding. Oké.
skipper met een mooi watje. Ja, hij houdt hem op. Dus het lijkt het wel een De 6 statement. gebroeders uit Makkum, skipper Klaas Cuperus, Jim Stien van der Moorn op het fjetje plak. Dat betekent degradatie. Dan weet je dat je het goed zielen moet. Dan zit je te hoopjen, als er überhaupt zield wordt. En dan wil je het treden en handhaven je pieken op het juiste moment, denk ik, hè? Ja, zeker. Helemaal super. Ja. Wat heb je met die we toch het op je zo goed gaan en je uiteindelijk net uit die aardklasse voortvallen? Nou, we gingen juist er al een oren fokker opzetten. En dan roen het al beter. En Jood hebben we nog wat lietse dingetjes verloren. En ja, dat hoopt zeker, want het roen lekker. Hoe zit je dan de hele dag? Want ja, het wie mooi wacht je als er überhaupt zield weer eens hoor. Nou ja, wie dat net het geval, dan win je hem degradeert. Hoe beleef je zo'n dag? Ja, dan baalt het al een beetje als je dat C-klas en een B-klas en een lietse A uitzetten wordt. Dus dan, ja, en dan komt er een zuchtje win. Nou, zijn dit liggen erop. Dit maar we bloeien staan. Nou ja, en dan een fantastische wedstrijd. Dus, Ja, hoe opgelucht ben je hem dan? ja, behoorlijk. Valt echt wel een les van die schouders, ja, van yes, we bloeien in die A-klasse. Ja. Ja, hoe bot ben je daarmee, pak je daarmee om die jaren dagen? Nou, wij juist er als je een ander zijn. Nou, als de wedstrijd goed en trog gaat en dan degraderen we, nou ja, dan is dat. Ik volgende keer, ik ben mijn frisse moed voor in de B. Maar ja, als het net goed, dan word je dat natuurlijk lauwe net. Hoe raar wie deze week voor je hem als kampioen van Vlinië? Ja, wel hele pad. Ja, behoorlijk raar. We hebben het idee, vorig jaar zit alles mooi en dit jaar zit alles in. Behalve Jood dan, roen het wel lekker. En is dat een hoedje vandaar dat ze nou ophast? Zou dat ik nog een rol spelen? Want die hou jij deze week net zien. Is dat misschien een geluksfactor? Nou, we zijn met hem wat proberen, ja. Het geluk zoekt hij maar even op. Ja, mooi roze, zwart, nou, wat is blomk achter iets erop, maar dat is het dus. Dat is de oorzaak. Ja. Hoe wil je hem, weer even serieus, van emotie naar emotie sleept? Want ja, het gaat alle kanten op dus. Ja, het ging eigenlijk alle kanten op, ja. Ja. Hoe wil je dan, ja, dan eerst dan denk ik de teleurstelling, je het wel terug met, dan uiteindelijk je het terug. Hoe wil je dan heen en weg sleept? Ja, dat jij er ook bij. En dat hebben we vorig jaar ook wel een keer mooi maken. Dan waren we hartstikke goed en dan zakten we wat ouw en dan kwamen we toch weer voorin. Nou, dat gaat echt van ja, emotie naar emotie heen en weer. Ja, ja. Steven Omsjen, dan krijg je nog een speciale begroeting van de organisatie, de commissaris van de Koning Brok. Nou ga je hem denk ik alle reden te aan feestje, hè? Ja, zeker. Ja, we maken er jongen een feestje van. Want je hem handhaven en dat weer de hoofdtaak joert, hè? Ja, dat weer de hoofdtaak, daar ging het om. En hoe volgens we dan in het klassement eindigen, ja, dat is bijzaak. Het gaat erom om in de A-klasse te bloeien. Tak om hier weer in A-klasse, dus de Lokwenske. En dankjewel, lokaal. Ja. Klaas Cuperus van de 6 gebroeders, Vlinië hier kampioen. Dit hier, ja, correct handhaven. Maar ze binnen weer bij, tak om hier in de A-klasse. Zij Andor Faber, is verslaghouder op het wetter. En besjogeren nog het scootje van Makkum oer de streek komen. Jood Stredder dus. Beste klassering van deze 6 wedstrijden op de zondag dus hier op de Lemmer. En je ziet het publiek. Nou, die had bepaald net een groot spektakeltje, maar dat weer wel een beetje spannend. Waar er nou uitgaan zoen en waar net. En dat betekent dat er nu komt dan 3 weken lang Scootsie Zielen. Eerst 2 weken SKS. Maar de kampioen Douwe Visser van Grauw. En doe een week maar wat minder win. Maar de kampioen in de Grutte A-klasse Marijn Alsthoorn, maar de Emanuel. Het feest in Lemmer kan beginnen. Het Scootsie Zielen 2020 zit erop. Voor het eerst op de livestream. En dan wil ik mijn compaan onder de achterkant Elke Dijkstra geweldig voor bedanken. 3 weken lang Scootsie Zielen in. Kwart reactie. Vond je het mooi? Ik vond het prachtig. En ja, dit is toch mooi om te dwalen. Goede reacties. Dus mensen die echt interesseren binnen. En die het net op het wetter volgen kennen dat nou de 3 weken lang volgen. Dus ja, voor mij weer helling vetbaar. Mooi, dat noteren we. Want wij hoop ik dat we Takkenmier weer te plak binnen bij die 3 weken lang Scootsie Zielen. Maar ja, je moet zelf even geduld hebben. Het wordt weer gewoon snel. Het wordt weer gewoon man die. Het gewone libben gaat weer verder. Maar het Scootsie Zielen zit erop. We nemen afscheid, zit het tang voor het zien en het hartje. En graag ont een oren keer.